Klomp is een Gelders bedrijf met 950 werknemers. Dik 100 ervan komen uit Friesland en doggen benamen het vervier bij zwartgroep Aliade. De onrust is groot bij het personeel, nood Klomp net meer onder financiële verplichting voldaan kan. Als je verwacht je dat je vakantie wilt krijgen en je leen, dat je daarop berekenen binnen voor je eigen huishouding. Dus voor de meesten is het financieel een probleem. En ze maken zich hoe griezelig zwaar natuurlijk hoe de werkgelegenheid. En ze denken ik van, bloot mijn baan er wel, bloot Klomp wel bestaan en hoe gaat dit nou uitpakken. Dus de onrust is heel groot op alle vlakken. Klomp jouwt daar dat de problemen groot binnen. De directeur had zijn hopen vestigen op een investeerder die het geld in het bedrijf stekken wil. Maar dat maakt binnen 2 weken, oors houdt het op. Het bloot altijd een reële optie dat het gewoon misgaat bij dit bedrijf. Ja. En daar maken wij dus een heel soort zwaar genoeg. En net alleen nog voor de meesten die te werken. Maar ik voor alle onderaannemers en alle orenpartijen die je maar te krijgen hebben. Likas Aliade, de zwartgroep die het zond 1 september vliende hier het vervier om Klomp uitbestegen had. Per dag maakt je 1300 handicapten van Aliade gebruik van de taxibusjes. Aliade is tevreden over Klomp. Een faillissement zou 4 gevolgen hebben. Dat betekent dat we dan naar alternatieven zullen moeten zoeken. Want wij hebben één belang en dat is goed vervoer van onze cliënten. Van hun woning naar hun werk en andersom. De problemen bij Klomp is een soort oer de minder situatie op dit stuit in de taxiwereld. De gemeentes die maken bezuinigen. Die bezuiniging weer waarom onder oren op het vervier. En de werkjouwers die gaan daarin mee. Hè? Dus die scrollen steeds leger in op die onbestedings. Wat uiteindelijk gewoon betekent dat de rekening betalen worden, maar door de chauffeurs in dit geval. Dus er is een soort aan de hand in de taxisector en wij maken dus dat ik was zwaar genoeg. Dus, en wij pleiten er voor dat er gewoon een ondergrens in komt. Ik bij die onbestedingen dat je net onder een bepaald tarief komen kan. Want dan kun je de meesten gewoon net betalen.